Dan hebben we vandaag hier een nieuw persoon. Ik denk dat een hoop mensen hem niet zullen kennen. Wim van der Bos, de assistent samen met Kees Pels van Technische Zaken. Kees, Wim, stel je eigenlijk eerst even voor. Ja, ik ben Wim van der Bos. Ik kom uit Veenendaal. Getrouwd. 4 kinderen. 9 kleinkinderen. En ik ben nog heel druk in het zakenleven. Hiervoor ben je heel actief bezig geweest bij Dovo. Ja. Wat heb je daar allemaal gedaan? Ik kan niet van. Wat heb je daar allemaal gedaan bij Dovo? Ik ben bij Dovo heb ik 15 jaar in de TC gezeten. En ik heb een jaar of 8-9 bestuurslid van de BCA, Business Club de Heuvelrug, voetbalzaken. Ja. En dan kom je in contact met Kees Pels, denk ik. Hoe ging dat in zijn werking? Ja, ik kende Patrick Loenen natuurlijk al heel goed. En wij hadden samen regelmatig heel veel contact eigenlijk. En van het een komt dan het ander. En ben een paar keer bezig kijken. En, nou, dan zie ik dat het een vereniging is die vooruit wil. Dat sprak mij aan. En zo kwam van het een en het ander. Ja. Dan ga je technische zaken doen samen met Kees. En wat is jullie rol een beetje hierin? Samen? Ja, dat ga ik samen met Kees doen, ja. En we zullen ook financiële gesprekken met spelers gaan voeren. Dus deze selectie, ik denk dat een uitstekende selectie staat. Ja, er staat zeker een uitstekende selectie. Maar als je het nog verder wil en hogerop wil, ja, dan moet je ook wel weer doorselecteren. Nou, hebben jullie nog ambities hierin? Ambities zijn er wel, ja. kan je wat over? Ik wil graag bij een club werken waar ambities zijn. Oké. Hey, was vandaag wel genieten, denk ik, of niet? 9-0. Ja, dat denk ik wel, ja. Wat vond je zelf van het spel? Ja, wat vond je zelf van het spel? Ja, dit was eigenlijk geen tegenstander. Natuurlijk, Sportlust heeft goed gespeeld. Ja. Hoog druk gezet, lekker erop knallen. Maar Ajax liet ook eigenlijk niks zien. Hey, dankjewel voor het interview. Ik denk dat een hoop mensen, als ze jou zien lopen hier, dat ze je nu kennen. Oké. En ga nog even lekker een biertje nemen. Ja, dat gaan we doen. Fijn weekend, dankjewel. Jullie.